Hij zegt dat ze in de vriezer ook nog. Daar kom al laag in. Woensdag bij zouden. Hier aan de zijkant weer al. De grijs en chic helemaal blauw. Ja, Zet zo'n stap vol tegen dat ding uit. Ik moet tegen die wasmachine. Ook de smaak. net zoals dat. Ja, maar die willen ook Oh papa, geen cijfer. Kijk op de bobaal. Heb je zo'n pot van 5 euro? Ik zie jullie vast aan de kop. Schoenen ook, hè? Deze hè, wordt chicken, binnenkant ook. Hoe is het al? Ja? Kijk eens. Hey. Komt er dan bij hoor. Gaan we helemaal proberen?
Ah, long way weekend. Okay, I'm gonna take Nee, gooi ik in de koeling. Dat is mooi op de koeling. Heb je nog... Het is 1935. It was really. Heel leuk zien. Snoeptomaten mensen, 2 zak 1,50. Snoeptomaten, 2 zak 1,50. Nou hier, nou hier. Nee, zo. Waarvoor denk jij dat hij dan naar voren komt? Hallo dames, van het wijkje, zie zo. Hallo. Dieper mij. Ja, dat is een oude moeder. Kijk eruit. Nee. Ik heb nog geen rol. Weer met. Haha, met nog meer steinen.
Ja, så vi gick till Haagse En even luistert niet. Dan. Achter mij, dit voor net niet kloppen. Oh. Ja. Ja, nou, ik ben zo, weet je. Ja, ik ben ook zo'n shirt en dan heb ik die spijt dat je met de jas. Ja, maar dat klopt. Tijdelijk, dat tijdelijk. Tijdelijk. Heel veel dames van is mijn video. En dan is het niet jouw video. En dan is het misschien niet dan moet je daar. Oh, we zien het wel. Geen probleem. Dan doen we voor je. Это самое интересное рубли. Na 5 uur, zeg. Dit neem je. Küçük boyda bir şey bakmadım. Çağrı yaptılar.
Ja, ich bin Oké, heb je de sleutel voor opgelaten? Ik ga dus